Hoi, wat goed dat je gekozen hebt voor de Catwine White van Pio Doramo. Een wijn uit het zuidoosten van Spanje, uit de buurt van Gumilla en van het wijnhuis Pio Doramo. Pio Doramo is de oprichter van het bedrijf en als teler van biologische druiven, olijven en pistachenootjes wilde hij zo heel graag zelf wijn maken. Voor die tijd verkocht hij zijn druiven aan andere producenten en die maakten dan wijn. Maar Pio wilde graag zijn eigen wijnen maken en vanaf 2007 heeft hij zijn eigen bedrijf opgericht. Deze witte wijn is gemaakt van twee verschillende druivensoorten, van Chardonnay en van Moscatel. Dat is een bijzondere combinatie die je niet zo heel vaak tegenkomt. Chardonnay is vol en vet en geeft vaak hele wat dikkere wijnen en de Moscatel is juist heel fruitig en heel vriendelijk en heel zacht. En die combinatie die zorgt ervoor dat zowel Chardonnay-liefhebbers als de mensen die er niet zo van houden het toch een hele toegankelijke en vriendelijke wijn vinden. Een lekkere wijn voor op het terras, maar ook heerlijk bij schaaldieren of bij kip. Een prachtige wijn. De vader en de broer van Pio, dat waren verdienstelijke wielrenners. Zijn broer heeft zelfs in de Tour de France gereden. En zij hadden de bijnaam Le Chat, omdat ze met zo'n holle, bolle rug op de fiets zaten. En om hen te eren zijn deze wijnen gemaakt. Een witte, een rode en een rosé. Ik hoop dat je hier ontzettend van gaat genieten. En heeft het je nou nieuwsgierig gemaakt naar de rosé en naar de rode, dan kan je die altijd ook een keertje proberen. Veel plezier ermee en geniet ervan. Dag!